De mannen achter het succes van de film, Brendan Baan en Leonardo Pansier. Is met jou beginnen, Brendan. Had je dit verwacht? Nee, ik had dit nooit verwacht. Het was de bedoeling dat één voorstelling zou komen. En nu zijn het er veel meer geworden. En ja, bizar. Het is gewoon een superkick. En jij, Leonardo? Ja, wat hij zegt. Het begon met 4 voorstellingen en toen werd het 20, toen werd het 50. En inmiddels over de 100. Dus ja, dat is fantastisch. En dan wil ik natuurlijk altijd het geheim weten van de film. Een kok vertelt nooit zijn geheime recept. Zo moeilijk? Zo moeilijk, ja. Want ik kan me een beetje voorstellen dat jullie ook wel eens discussies hebben over gehad. Over wat doen we nou, waar doen we nou goed aan? Hoe krijgen we nou voor elkaar dat deze film zo goed gaat lopen? Wat zijn de discussies die jullie gehad hebben? Nou, die discussies die zijn echt heel veel geweest. We hebben echt dat we gewoon soms bonje kregen omdat hij dit wou en ik wou dat. En ja, als je dan natuurlijk maandenlang met elkaar werkt, dat is soms, dat test echt ook de relatie tussen je twee. Dus, maar uiteindelijk is dit het gewoon geworden. En we zijn natuurlijk hartstikke trots dat uiteindelijk dit het resultaat is natuurlijk. Dus, Want je moet je natuurlijk druk maken om ieder shot als je een film mee bezig bent. Wat is nou het succes geworden? Wat zijn de mooiste scènes wat jullie betreft geworden? Nou, er zijn heel veel mooie scènes, sowieso. De scène met Sam vind ik zelf heel kick. Die vind ik heel mooi. Die hebben we heel mooi in elkaar gezet met de muziek. Sam is voor de mensen die hem niet gezien hebben? De kleine jongen. Deze kleine man niet zo. Kom er even bij. Kom er maar even bij. Lukt dat met... Kijk. Juist, ja. Dit is Sam. En zijn scène vind ik zelf heel tof geworden. En er zijn natuurlijk nog veel meer scènes. Wat vind jij? Ja, ik denk dat de mix van moet ik het even goed omschrijven. De mix van de scènes, zeg maar. Dus er zit bijvoorbeeld een euforische scène in. Er zit een beetje drama in. Maar er zitten ook mooie scènes tussen. Maar ook eigenlijk een beetje van alles en nog wat. Dus ik denk dat die mix van alles, zeg maar, dat is één geheel. En dan uiteindelijk krijg je gewoon een film met heel veel verschillende dingen erin, zeg maar. Ja. Verschillende lagen. Ja. Hoe nu verder? Natuurlijk in Pathé de Kuip draait hij nu, maar gaan we nog naar andere bioscopen toe? Wordt het uitgebreid? Nee, dat zou we graag willen, maar vanwege de muziekrechten die we contractueel hebben vastgelegd, is het alleen Pathé de Kuip geworden. Dus daar hebben we helaas mee te maken. Of je moet nog een goede sponsor vinden die even de muziekrechten voor de andere bioscopen afkoopt. Ja, maar dat is allemaal niet zo makkelijk, want eer dat je al die rechthebbende partijen te pakken hebt, zeg maar, dan ben je alweer weken verder. Dus ik denk niet dat het erin zit. Een paar weken uit de bioscoop en dan weer terug, dat is eigenlijk geen optie. Nee. En jullie eigen toekomst? Ik bedoel, je kan een slechter debuut maken als regisseurs. Wat gaan jullie zelf doen? Ja, vol aan werk aan de volgende film. Is het al bekend wat voor een dat gaat worden? Ik kan er nog niet zoveel over kwijt. Het gaat met Rotterdam ook te maken, maar ik kan er nog niet veel over kwijt. Doorbouwen op de succesformule? Ja, proberen wel natuurlijk. Ik bedoel, er zijn natuurlijk genoeg ideeën en... er is niks mooier als film maken en je ideeën aan de mensen te laten zien, zeg maar. Dus, Want heb je ook verbeterpunten gezien waarvan je denkt van dat had ik toch nog net even iets anders moeten doen? Ja, die zie je altijd wel, maar je moet op een gegeven moment ook wel tevreden zijn. En dat is voor mezelf is dat heel moeilijk, want, een soort perfectionistische inslag. Dat is niet altijd even makkelijk. Maar op een gegeven moment moet je het ook los kunnen laten, maar uiteindelijk... zie je altijd weer dingen van dat had anders gekund of weet je wel. Dus, maar dat is een leerproces. En voor iemand, met z'n tweeën heb je het voor de eerste keer gedaan. En je bereikt dit, ook het filmfestival en dan zoveel voorstellingen in Pathé. Dat is wel echt uniek en iets om trots op te zijn.